Claro, dat is een papje bakken. Zeker kennen. Vai, grande ook nog vragen. Uit de regioklasse even naar de jury gaan. Dan gaan we verder met de groep 25. Hey Klaas! Mag je op het jelly, hè? Dat ben je graag. De derde roos voor de regio. Nummer 36, de vriendin de Janda. En hij brengt weer Kappa.
Ja, hier daaronder. Van de en in de Taylor. Finale standaard krijgen we van het middenterrein Steenstra, Aalbertens en Koppel. Maar komt er net nog iets? Want we er al even mee. Ja, dat is ik nog even.